Hallo Dille, hij is Sinterklaas. Ik heb dich laatst geliked op de Facebookpagina. Ik zou daar nog een flesje beer van dich krijgen, maar hoe zit het met de stand van zaken? Ik zie er maar niet tevoorschijn komen. Zeker Sinterklaas, daar heb je helemaal gelijk in. Geer gaat zeker een fles gekregen, maar ook de lui die allemaal geloerd hebben, kregen zaterdag en de zaterdag erop een flesje. Kunnen ze allemaal komen afhouden. Fijn dat het geregeld is. Sinterklaas is al een paar uur onderweg. Het is echt een druk nog. Kun je er nog aan veranderen misschien? Zou je soms willen proeven?